Het wie het hoogtepunt in de historie van SC Heerenveen, de bekerwinst in 2009. En ik nou is de club weer dichtbij. Al moet er nog wel won worden van angstgegner PSV. En dat zult toch wel de nedige spanning aan. Maar bij het stadion is het van de morgen een en al rest. De ruiten van de ingang worden hemelen en de laatste rommel op stritten wordt voorthellen. Ja, even schoonmaken, dat doen we dagelijks. Bij Heerenveen, Sios en zo. Een hele omtrek is dat. En we lopen daags wel 15 kilometer wel. Hoe denken jullie dat het komt bij Heerenveen? Nou, ik denk dat het met Heerenveen wel goed komt vanavond. Ja, want ze hebben zondag verloren met 5-1. Maar in de regel is het vaak zo. Een bekerwedstrijd is anders. Ik denk dat ze het redden. Supportersvereniging Nieuw-Noord liet het net te twijfelen aan een goede uitslag. In het geheim werd er al toch 30 man werken aan een sfeeractie. Net voor jong, maar al voor de finale in de Kuip. Is dat net wat het betiert? Er zit natuurlijk maar 2,5 week tussen de halve en de bekerfinale. Ja, en in 2,5 week kun je niet alles regelen. Dus we zijn nu al 6 weken bezig en we hebben inmiddels al 1300 uur in de voorbereiding gestoken. EK Riva is klaar voor de finale. Er binnen 150 bussen reserveren om de supporters op 8 april naar Rotterdam te brengen. Een en al positiviteit dus. Deze buschauffeur, Wolf van concurrent Qbus, zit al de hele dag maar Heerenveen-sjaal om achter het stuur. Ik moet werken tot 7:15, dus dan kan ik even snel naar het stadion. En dan, want ik had kaarten voor de halve finale en ja, dan moet je er even heen. Hoor. Krijg je ook commentaar van reizigers? Meestal positief. Ja, heel vaak positief. Behalve waar je gewoon in komt, dan wordt het iets minder. Maar meestal positief. Maar wat wordt het jong? Waar 4 wie in verliezen, zoals de laatste 2 wedstrijden in PSV? De supporters binnen opvallend inriedig. Dat ze toch met 2-1 winnen. Ja, ik denk gewoon 2-1. Verlenging 2 in Heerenveen. Nou, nog een paar uren en dan begint die bekerkreker tegen PSV. Om kwartier van Joggenen is de oortraap. Van u is bij het Abelense stadion uw verslagjouwer Roelof de Vries. Roelof, nevens een heel soort supporters en mensen bij de club is dit de wedstrijd van het jaar van Heerenveen. En waarom is dat zo? Ja, dit is de wedstrijd van het jaar omdat Heerenveen gewoon bij de bekerfinale helpt in. En dat is toch wel een hoogtepunt in de historie van Heerenveen. 3 keer hier gebeurde dat. En het was 3 keer echt een toppunt. Het was echt geweldig om mij te maken. Ervaren de supporters dat. En dus wil iedereen vanzelfs die bekerfinale nog een keer helpen. En boven dat kies ik nog eens een keer Europees voetbal helpen via het bekervoetbal. En dat is zelfs een van de doelstellingen van dit jaar. Doch Heerenveen had dit seizoen in de competitie al 2 keer dik verleden van PSV. Zowel uit als thuis met 4-1. Gaan ze eens wel kans in de ploeg uit Eindhoven? Ja, als je reëel binnen, dan is de kans eens net zo groot. Laten we niet als ik wel is, PSV is de favoriet. Had namelijk 2 keer maar 4 woen. En dan had het dus 10-12 van PSV in dit geval. Maar het is wel een bekerwedstrijd. Dat binnen altijd oren wedstrijden. Heerenveen had dat snel letten dat het wel een cupfighter is. Boven dat is Toivonen, een belangrijke bespeler bij PSV, blesseerd. Dus net zo dat ze kans leest binnen. Ik sub dat bij het nog net heel vol is, dat stadion. Wat kun je verwachten? Ja, er zijn nog wel wat kaarten beschikbaar. Nog zo'n dik 1000. Dus meestal kun je bij het stadion nog kaarten heli. Het zal net heel vol zitten, is de verwachting dus. Maar ik zei hier achter me, ik misschien wel zien kennen. Er hing het al een groot spandoek. Make it happen again. Het stadion zal absoluut wel kolken, jongen. Dat kan ik wel verwachten, ja. En stel nou, hè, als Heerenveen jong wint en de bekerfinale helpt, wat kunnen we dan verwachten? Als Heerenveen de bekerfinale helpt, dan dat is de ondervinding wel best al 3 keer. Dan zit Friesland weer op je kop. Dan gaat er vanzelfs weer een hele lading 10.000 mensen naar de Kuip. Dan wordt het weer een volksverhuizing. Ja, dat leeft ontzettend bij de club. Dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Heerenveen weer naar de bekerfinale en het kind samen.